maar. Blijf trappen. Achterin en doortrappen. Doortrappen, blijf trappen, blijf trappen. Niet duwen. Oké. Trappen door. Goed zo, volgende. Trappen. Doortrappen. Blijf trappen. Ga de remmer los, ga de remmer even los. En doortrappen, doortrappen. Blijf trappen, goed zo. Blijf trappen. Je kunt er daaruit, hè, zet niemand op. Trappen, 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 trappen. Blijf trappen. Blijf trappen. Trappen door, trappen door. Je zit in de kant, hè, dus maakt niet uit als je valt. Trap maar door, trap maar door. Blijf trappen, blijf trappen, blijf trappen. Goed zo.